Ja, de Tulpenrally is gestart. 7 mei, dan is echt het start van de Tulpenrally in Vichy, in Frankrijk. Maar hier is de proloog op de Vlasakkers in Amersfoort. En dat is eigenlijk een herhaling van de geschiedenis. Heel lang geleden, het is 1966, startte hier de allereerste proef op de Vlasakkers. En de Vlasakkers is een soort mix van natuurgebied, militair terrein. Door de weeks, hartstikke actueel op dit moment, rijden hier tanks. Wordt er zwaar geoefend. In het weekend hoor je alleen maar vogeltjes, behalve vandaag. Vandaag rijden hier rallyauto's en die rallyauto's die rijden een proef van 13 kilometer, regularity, over dit enorme terrein. En het is eigenlijk een hommage aan de hoge snelheidsproef die hier in de jaren 60, 70, 80 en 90 werd verreden. Tot 1991 waren ze hier op de Vlasakkers. 3 rondjes van 30 kilometer. En als je die mannen van toen vraagt, joh, maar hoe was dat dan? En dan beginnen ze eigenlijk allemaal een beetje moeilijk te kijken. Het was de hel, het was moeilijk, het was een onverkenbare proef. Hè? Dus die mannen die reden hier eigenlijk gewoon helemaal in het vreemde. Die wisten niet of er een links 2 of een rechts 3 aankwam. Nee, het was één grote verrassing. En wat deden sommigen? Die gingen stiekem de boel voorverkennen. Met een gat in het hek geknipt. Gingen ze hier rondlopen. Sommigen reden gewoon het terrein op. Terwijl er geoefend werd, hè, door militairen. En die gingen gewoon kijken. Er is al een verhaal dat er een Fransman was hier. En die werd werkelijk beschoten. De man werd aangesproken. Wat doe je in hemelsnaam hier? En hij zei, ja, weet ik veel. Ik ben de weg kwijt. Ik kom uit Frankrijk. En ik ben op zoek naar mijn familie. En die staat hier op de camping. Dat verzon hij. Hij kwam ermee weg. Het verhaal van John Bos is bekend. Hij reed hier een proef die 2 keer rondgereden moest worden. Maar hij reed er maar 1 keer. En hij werd uiteindelijk eerste. Maar hij werd natuurlijk geen eerste. Want hij had het niet goed gedaan. Erwin Dokter bijvoorbeeld. Hij had een vriendje. En dat was een militair. En dan ging hij met die militair mee hier naartoe. En op zijn fietsje gingen ze de boel verkennen. En zo stikt het hier van de roemruchte verhalen. En het allermooiste is dat de deelnemers van de Tulpenrally, die dus in mei de echte Tulpenrally gaan rijden, hier nu opnieuw op de Vlasakkers kunnen rijden. Het is geen hoge snelheidsproef meer. Een regularity, uiteraard. Maar het is natuurlijk waanzinnig. Hè? Het is, als je dat bekijkt, in deze tijd, hoe krijg je het voor elkaar als organisatie om dit hier te houden? Dat is knap acteerwerk geweest. Hij staat er weer goed bij. Mooi hè? ...86 hoor ik zojuist. En keuren we dat goed of niet? Ja, we mogen maximaal 95 wezen, dus 86 zit eronder, dus dat is geen probleem. En dan hebben we het over decibellen. En dat is natuurlijk ook mooi, hè, dat dat niet al te gek is. Dus zitten ze er allemaal onder of kun je ook nog een beetje optreden? Nee, hier en daar moeten we wel even zeggen dat het wat minder moet. Ja? En dat zijn heel vaak poortjes. Meen je dat? Ja, die het grootste probleem geven. Ja. Ja, het is niet een DAFI 44 marathon die het probleem geeft hoor, vandaag niet. Nee, ja. De beroemde Baileybrug. Berucht mag ik wel zeggen. Hier ging het decennia geleden serieus verkeerd tijdens de hoge snelheids Tulpenrally op de Vlasakkers. Rustigjes eraf. Met de NSU RO80. 5 km per uur wordt geadviseerd door Defensie hier. Maar waanzinnig hè. Destijds, hè, dan hebben we het dus over de jaren 70, 80, begin jaren 90, lag deze brug hier al. En nu reizen ze er ook gewoon weer overheen. Die proloog op de Vlasakkers, een terugblik
in de geschiedenis van die roemrijke tulpenrally, hoe het allemaal begon. Maar de tulpenrally rijden, dat begint met een keuring. Zo simpel is het. Die auto moet veilig zijn. Die moet overal aan voldoen. De veiligheidssystemen moeten erop en eraan zitten. Simpelweg de hesjes, de brandblussers, de verlichting, noem het maar op. En dat gebeurt hier bij Porsche in Leusden. Dat is mooi, hè? Escort.